Ja, dan een nieuwe zaak. Dit is de 48-jarige Marja Nijholt uit Enschede. Op 1 januari werd haar lichaam gevonden in Os. Wanneer de politie haar dood onderzoekt, stuit ze op een ongelooflijk triest verhaal. Nieuwjaarsochtend in Os. Rond 10:30 die ochtend liggen veel mensen nog te slapen. Maar op de Berghemse weg laat een enkele wandelaar toch als een hond uit. De gewaarschuwde hulpdiensten stellen vast dat de vrouw met geweld om het leven is gebracht. Snel wordt een uitgebreid sporenonderzoek gestart, want door de regen dreigen de sporen snel gewist te worden. De overleden vrouw op de oprit is niet de bewoonster van het huis. Sterker nog, niemand van de buurtbewoners die de politie spreekt heeft enig idee wie ze is. Het zal nog 3 dagen duren voor haar identiteit definitief vaststaat. Het is de 48-jarige Marja Nijholt uit Enschede, die een dag eerder pas in Os was aangekomen. Ik heb Marja dus voor het eerst ontmoet bij de diensten in de kerk op dinsdagmorgen. En dan was ze echt opvallend zo betrokken als zij was. Maar ook intelligent en creatief en dus bezig met dingen. En aandachtig voor andere mensen en tegelijkertijd angstig en verward. Heel bijzonder mens. Marja woonde met haar vriend in een huisje aan de Bonairestraat in Enschede. Ze is vrolijk en lief, maar inderdaad bij vlagen ook wat angstig en verward. Als de rechercheurs de laatste gangen van Marja nagaan, ontdekken ze al snel dat ze de dag voor haar dood hier in Os is beland. Een paar dagen eerder heeft ze, zonder iemand daar iets over te vertellen, Enschede verlaten. Op zaterdag 29 december 2012 stapt Marja met haar fiets op de trein vanuit Enschede naar het net over de grens gelegen Duitse plaatsje Gronau. Ze checkt in bij Hotel Fritz aan de Enschederstraße en blijft er 2 nachten. Op maandagochtend 31 december vertelt de manager aan Marja dat een Nederlandse man naar het hotel gebeld heeft en naar haar vroeg. Marja schrikt hevig. Hals over kop vertrekt ze. Rond 10:50 die ochtend wordt Marja gefilmd door bewakingscamera's van station Enschede. Ze heeft nog steeds haar fiets bij zich met onder de snelbinders een grijs koffertje, om haar schouders een rugzakje en om haar hals een klein zwart tasje waarin haar geld zit. Hoewel ze terug is in Enschede, gaat ze niet naar huis, maar koopt ze een enkele reis Os. Waarschijnlijk komt Marja Nijholt op Oudjaarsdag zo rond 2:00 middags aan hier op het Centraal Station in Os. Ze zal dan nog geen 20 uur meer leven. En die laatste uren lijken één lange, wanhopige zoektocht te zijn. In het centrum van Os klampt Marja verschillende mensen aan op wie ze een angstige indruk maakt. Ze vraagt of iemand een goedkoop hotelletje weet en vertelt dat ze achtervolgd en bedreigd wordt. De meeste mensen hebben met haar te doen. Het is duidelijk dat ze echt bang is. Verschillende mensen vragen ze bovendien een kennis van haar te bellen die in Os woont. Dat kan ze niet zelf doen, zo zegt ze, omdat ze zou worden afgeluisterd. Tegen 4:00 middags gaat ze een café aan de Molenstraat binnen. Ze praat daar weer met verschillende mensen aan wie ze vertelt dat ze in de problemen zit. Ook vraagt ze of iemand een goedkope overnachtingsplek weet. En ze zegt dat ze die avond nog van plan is, oudjaarsavond dus, om naar België te gaan omdat overnachten daar goedkoper is. Nadat Marja het café verlaten heeft, spreekt ze in de buurt van de Molenstraat weer een aantal mensen aan. Ze lijkt steeds meer in paniek als ze vertelt op de vlucht te zijn en zelfs voor haar leven vreest. Tussen 6:00 en 8:30, het is inmiddels al heel hard gaan regenen, wordt ze nog op verschillende plekken in Os gezien. Ze blijft mensen aanspreken en ze probeert ook een aantal keer iemand te bellen. Zo tegen 8:30 zet ze haar fiets voor de deur van Cafetaria de Oostwal en gaat naar binnen. Zo rond 9:00 vertrekt ze daar weer. Oudjaarsavond gaat over in het nieuwe jaar, wat ondanks de regen ook in Os uitbundig wordt gevierd. Waar Marja op dat moment is, is niet bekend. Ze wordt pas voor het eerst weer gezien, zo rond 3:15 die nacht, als ze in de stromende regen tegen het verkeer in over de Graafse baan loopt in de richting van de Berghemse weg. Haar fiets heeft ze dan niet meer bij zich, haar koffer en haar rugzak nog wel.
Omstreeks 3:10 die nacht wordt Marja gefilmd door bewakingscamera's van tankstation Tango aan de Singel 1940-1945. Het lijkt erop dat ze via de Meegemse baan terug is gelopen naar dit kruispunt, hier linksaf is geslagen en de Ossenweg is ingelopen. Na een kilometerslange wandeling dwars door de nacht komt ze dan uit in het plaatsje Bergen. Verschillende mensen zien Marja tussen ongeveer 4:30 en 6:15 die ochtend door Bergen lopen. Verward, koud en verregend. Ze is doodmoe en vraagt de weg naar het station. Maar voor het station moet ze in Os zijn. Een lange weg lopen. Terug over de Ossenweg. Rond 6:30 wordt ze daar voor het laatst in leven gefilmd door een bewakingscamera. Voor zover nu bekend is Marja rond 7:00 op nieuwjaarsochtend voor het laatst gezien als ze hier op de Ossenweg richting het fietsbrugje over de Meegemse baan loopt. 3:30 later wordt Marja's levenloze lichaam gevonden, een kleine kilometer verderop op de Berghemse weg. Marja Nijholt werd 48 jaar oud. Als je dat allemaal zo hoort, het is toch een aangrijpend verhaal. Ja, het is een aangrijpend verhaal en daarom houdt het ons ook heel erg bezig. En het is ook een van de redenen waarom de hoofdofficier van justitie in Oost-Brabant een beloning van €15.000 heeft uitgeloofd voor de tip die leidt tot de oplossing in deze zaak. Om te beginnen, wilt u vanavond in contact komen met mensen die Marja nog hebben gezien na 7:00 op die nieuwjaarsochtend? Ja, want tussen dat moment en ongeveer 10:30 is Marja om het leven gekomen. Nou, Marja werd voor het laatst gezien toen ze via de fietsbrug in het parkje naast de Berghemseweg in Os terechtkwam. Nou, dat was dus iets voor 7:00 en iets na 7:00, dat was een beetje opmerkelijk, is het koffertje gezien. Een koffertje, dat zou het koffertje van Marja geweest kunnen zijn. Nou, 3:30 later werd Marja zelf gevonden bij het huis aan de Berghemseweg. En dat is maar een paar honderd meter verwijderd van die plek. Nou, en vlak daarna weer is het koffertje gevonden. En dat stond weer op een andere plaats in het park. Dat was toen open en toen lagen er wat spullen naast. U wilt heel graag weten wat er in en om dat parkje in die tussenliggende tijd is gebeurd. Ja, precies. Want wie heeft Marja daar toen nog gezien? En wat is er nou eigenlijk met dat koffertje gebeurd? En misschien was er wel iemand die daar toen iets anders heeft gezien, wat misschien toch met deze zaak te maken heeft. En wellicht zijn er ook nog mensen geweest die Marja hebben zien lopen op die Berghemseweg, al dan niet in gezelschap van iemand anders. Was u daar, neem dan vanavond nog contact op. Marja is door geweld om het leven gekomen. Ook daar is nog veel onduidelijk over. Ja, want we weten eigenlijk nog steeds niet precies wat er is gebeurd. Zo zijn we ook nog steeds op zoek naar het voorwerp waarmee Marja is gestoken. En dat kan echt elk voorwerp, elk scherp voorwerp zijn waarmee gestoken kan zijn. En dat kan ook gevonden zijn op plaatsen die niet zo voor de hand liggen. Bijvoorbeeld in de goot, op een dak, in een prullenbak en zo kun je nog meer plaatsen verzinnen. Misschien is er nu iemand die zich pas nu realiseert dat hij iets heeft gevonden in Os of omgeving dat misschien wel dat moordwapen is? Denk dan niet, ik meld dat niet, want het komt vast heel dom over dat ik dat niet besefte. Het is nooit te laat voor een tip. Dan gaan we nog een stukje terug in die nacht. Er is nog een aantal uur waarvan u niet weet waar Marja toen was. Ja, dat is tussen die avond om 9:00 en 's ochtends vroeg 3:00. Dan weten we niet waar Marja is geweest. En misschien is ze toen wel ergens binnen geweest. Is ze in een café geweest? Is ze bij iemand in huis geweest? Is ze in een kerk geweest? Of heeft ze gewoon voor zichzelf een schuilplaats gevonden? Omdat het natuurlijk toen ook heel slecht weer was. Het is echt heel belangrijk dat mensen ons laten weten als ze denken dat ze Marja toen gezien hebben, maar ook op andere tijdstippen in die nacht. En verder bent u nog altijd op zoek naar de fiets? Ja, want die had ze nog wel bij zich toen ze om 9:00 vertrok bij het cafetaria aan de Oostwal. Maar 's nachts om 3:00 aan de Graafse baan had ze die fiets niet meer bij zich. Nu zien we die fiets wel terug op de bewakingsbeelden van het station in Enschede. En dat is zo'n Koga Miata Silver Ace damesfiets met de fietspomp aan de onderste framebuis bevestigd. De kleur weten we niet precies, maar wel heel opmerkelijk was dat een van de snelbinders kapot gesneden was. Dus waar is die fiets nu? Bel als u een vermoeden heeft. Dan is er ook nog een aantal personen met wie u echt dringend in contact wil komen. Ja, en dat is om te beginnen de man die op zondag 30 december belde naar het hotel in Gronau. Hij sprak Nederlands, hij vroeg naar Marja, maar hij heeft niet zijn naam gezegd. En op het moment dat Marja op de hoogte werd gebracht van dit gesprek, werd ze heel erg bang. Nou, die angst hoeft niet terecht te zijn, want op dat moment was ze eigenlijk al verward. Bent u de man die toen belde of vermoedt u wie dat was, belt u alstublieft vanavond naar de studio. Dan is er ook nog iemand die in Os is gezien in de straat waar Marja later is gevonden. Ja, dat is weer die Berghemse weg.
En toen is er een persoon gezien, een man of een vrouw, dat weten we niet. Maar die persoon liep met een eng masker. En dat is een zogenaamd anger fist masker geweest. We willen heel graag spreken met die persoon. En dat was rond 16:30 die ochtend. Nou, iets later, om ongeveer 18:30, is op de kruising van de Berghemseweg en de Goudplevier een auto gezien met daarin een man en een vrouw. En die zouden ruzie met elkaar hebben, zo leek het althans. En we willen ook heel graag met die twee mensen spreken. Ook bijzonder belangrijk, u zoekt een man die rond 19:45 op die nieuwjaarsochtend op het station in Os is gezien. Ja, want ruim 2 uur voordat Marja werd gevonden hebben mensen inderdaad een man zien zitten op perron 1 op dat station in Os. En die man was gewond. Hij stapte in de trein richting Nijmegen. En wij denken dat die man misschien ook wel slachtoffer is geweest van een geweldsincident. En het is voor ons ook heel belangrijk dat we met deze man in contact komen. Herkent u zichzelf of vermoedt u wie deze man is? Neem dan contact op met de tiplijn. De tip die de dood van Marja Nijholt oplost is €15.000 waard. Al uw informatie is belangrijk. Dus bel met de politie, met M of met de criminele inlichtingeneenheid.